Goedemorgen gemeente, welkom in deze dienst, ook zij die met ons verbonden zijn via de livestream. Fijn dat we hier in de kerk het wel warm kregen, anders zaten we in de kou in Kimsert. Vorige week zijn de bloemen naar Tabe van de Veen gegaan. Tabe is weer thuisgekomen en we wensen hem sterkte toe. De bloemen gaan vandaag als groet van de gemeente naar Rob en Thea Sikkema in Kimsert. De eerste collecte is bestemd voor de diaconie en de tweede is bestemd voor de kerk. Voorganger is dominee Titie Hipma. De lector staat niet op het bord, maar het ben ik zelf. En de organist is Otto Roelas. Na de dienst is er koffie drinken. Ons intochtlied is Psalm 65, vers 1. En we zingen dit in die mogelijk staande. Dan wensen we u een gezegende dienst toe. Laten wij stil worden en ons hart keren naar God. Wij mogen elkaar bemoedigen, omdat onze hulp is in de naam van de Eeuwige, die hemel en aarde gemaakt heeft. Die trouw blijft tot in eeuwigheid en niet loslaat het werk van zijn handen. Genade zij u en vrede van God onze Vader, van de Heer Jezus Christus, in de gemeenschap van de Heilige Geest. Amen. Goedemorgen gemeente, fijn dat we hier zo samen kunnen zijn, weer uit alle dorpen bijeen. En deze zondag is het begin van de week van gebed. Misschien hebben jullie er ook al over gelezen in de krant, het stond ook al in het kerkblaadje. Dat is al een hele oude gewoonte, al 175 jaar ongeveer las ik. Een week om te bidden voor elkaar, voor de verschillende kerken, om eenheid, om begrip, om nader tot elkaar te komen. Jullie kunnen ook op de website van Arend Kimsert van de kerk, kunnen jullie bij de welkompagina het boekje zien waar voor elke dag van deze week lezingen en gebeden staan, als jullie daaraan mee willen doen. Dat we een hele week daarbij stil kunnen staan. Kunnen bidden, ons richten tot God, om elkaar beter te verstaan binnen de kerken, in de wereld. Een week van gebed voor eenheid. En dit jaar is die week en het materiaal daarvoor voorbereid door christenen uit Burkina Faso. En dat is een land in West-Afrika
Het ligt een eindje uit de kust. Het is een van de Sahellanden. En Ivoorkust en Ghana zijn bijvoorbeeld buurlanden, Niger. Het is, in de 70 en 80 jaren is er van die grote hongersnood geweest. Maar verder was het een behoorlijk vreedzaam land in vergelijking met andere landen. Vroeger heette het Opper-Volta. In 1960, tot 1960 was het een kolonie van Frankrijk en daarna is het zelfstandig geworden. En in, ik geloof 1985 of zo, is die naam Burkina Faso de naam van het land geworden. En dat is wel mooi, dat ontdekte ik. Die naam betekent het land van integere mensen. Nou, dat is heel wat als je die naam kiest voor jezelf. Maar het zegt wel iets, denk ik, over het verlangen van mensen. Dus Burkinezen, dat zijn oprechte mensen. Burkina Faso. Zij hebben teksten verzameld. Ja, en van de laatste jaren, in 2016 zijn er grote aanslagen geweest van jihadistische bewegingen. Dus de laatste jaren is er eigenlijk heel veel geweld, ook naar christenen toe. Best heel moeilijk. Maar toch zoeken de mensen naar begrip en naar eenheid. De bevolking, het is een land ongeveer 4 keer zo groot als Nederland. En er wonen iets van 20 miljoen mensen. Ruim de helft is moslim en een kwart is christen ongeveer. En een kwart een traditionele Afrikaanse godsdienst. Ja, en te midden van toch die moeizame situatie van aanslagen zoeken mensen naar begrip, naar vrede. We willen deze dienst beginnen met een gebed waarvan de tekst ook door hen is voorbereid. Laten wij bidden. Lof aan u, Heer, want u hebt uw liefde in onze harten uitgestort, zodat we nooit de hoop verliezen. Door uw liefde bevrijdt u onze levens van angst en verzorgt u onze gewonde en gekwetste harten. Lof aan u voor alle vrouwen en mannen die over de hele wereld zaden van liefde en hoop zaaien voor hun naasten. Heer, wij loven u. Eeuwige God, wij danken u voor de gave van Jezus, uw Zoon, de Verlosser van alle mensen. Dank u voor de genade van bekering en voor alle zaden van geloof, hoop en naaste liefde onder uw volk en overal. Dank u voor het geloof dat we van de apostelen hebben ontvangen. Voor Jezus' gebed om eenheid en voor het geschenk van het goede nieuws van verlossing. Heer, wij danken u. God van liefde, wij aanbidden u om de vrijgevigheid van uw liefde voor alle mensen. Een liefde die zo volmaakt is dat ze ons begrip te boven gaat. Een liefde waarin geen onderscheid wordt gemaakt op grond van ras of geslacht of sociale status. Wij aanbidden u die uit liefde uw Zoon Jezus Christus naar de wereld stuurde en ons leven blijft vullen met uw liefde door de Heilige Geest. Amen. Wij willen nu met elkaar een lied zingen, gezang 1005, vers 1, 2 en 4.
Het thema dat deze zondag heeft meegekregen is: heb God lief en je naaste als jezelf. En dat heeft te maken met de evangelielezing die we straks zullen horen, waarin Jezus gevraagd wordt naar het grote gebod. En waar Jezus de gelijkenis vertelt van de barmhartige Samaritaan. Daarbij lezen we ook uit het boek Genesis over 3 mensen die bij Abraham en Sarah op bezoek komen. Voordat we uit de Bijbel gaan lezen, willen we bidden om Gods Heilige Geest. Eeuwige, liefdevolle God, dank u wel dat u ons hier samenbrengt in uw huis van liefde. Dat wij hier ons leven met uw ogen mogen bezien. Dat wij weer mogen weten dat wij geliefde kinderen van u zijn. Dat wij op aarde mogen komen. Dat wij geloof en hoop en liefde mogen vinden. En zo bidden wij om uw Heilige Geest. Dat die door ons heen mag stromen, ons mag openen voor uw stem, voor uw woord. Dat we daardoor gevormd mogen worden. Tot mensen zoals u het hebt bedoeld. Integere mensen. Mensen
met liefde en vrede en rechtvaardigheid. Dat bidden wij in Jezus' naam. Amen. Hoor dan nu naar het woord van de Heer uit het Oude Testament, uit het boek Genesis, hoofdstuk 18, de versen 1 tot en met 8. De Heer verscheen opnieuw aan Abraham bij de eiken van Mamre. Op het heetst van de dag zat Abraham in de ingang van zijn tent. Toen hij opkeek, zag hij even verderop plotseling 3 mannen staan. Onmiddellijk snelde hij de tent uit naar hen toe. Hij boog diep en zei: Heer, wees toch zo goed uw dienaar niet voorbij te gaan. Ik zal wat water voor u laten halen, zodat u uw voeten kunt wassen. Maak het u hier onder de boom intussen gemakkelijk. Ik zal u ook iets te eten brengen, zodat u weer op krachten kunt komen voordat u verder gaat. Daarvoor bent u immers bij uw dienaar langsgekomen. Ze antwoordden: Wij nemen uw uitnodiging graag aan. Abraham haastte zich naar de tent, naar Sarah. Vlug, zei hij, 3 schepen fijn meel, maak deeg en bak brood. Daarna snelde hij naar de kudde, zocht een mooi kalf uit dat er mals uitzag en gaf dat aan de knecht, die het onmiddellijk klaarmaakte. Hij haalde boter en melk, nam het gebraden kalf en zette alles aan zijn gasten voor. Terwijl zij aten, bleef hij bij hen staan onder de boom. We zingen nu Psalm 138, vers 1. Hoor dan nu naar het woord van de Heer uit het Nieuwe Testament, uit het boek Lucas, hoofdstuk 10, de versen 25 tot 37. Er kwam een wetgeleerde die hem op de proef wilde stellen. Hij vroeg: Meester, wat moet ik doen om deel te krijgen aan het eeuwige leven? Jezus antwoordde: Wat staat er in de wet geschreven? Wat leest u daar? De wetgeleerde antwoordde: Heb de Heer uw God lief met heel uw hart en met heel uw ziel en met heel uw kracht en met heel uw verstand en uw naaste als uzelf. U hebt juist geantwoord, zei Jezus tegen hem. Doe dat en u zult leven. Maar de wetgeleerde wilde zich rechtvaardigen en vroeg aan Jezus: Wie is mijn naaste? Toen vertelde Jezus hem het volgende. Er was eens iemand die van Jeruzalem naar Jericho reisde en onderweg werd overvallen door rovers, die hem zijn kleren uittrokken, hem mishandelden
en hem daarna halfdood achterlieten. Toevallig kwam er een priester langs, maar toen hij het slachtoffer zag liggen, liep hij met een boog om hem heen. Er kwam ook een leviet langs, maar bij het zien van het slachtoffer liep ook hij met een boog om hem heen. Een Samaritaan echter, die op reis was, kreeg medelijden toen hij hem zag liggen. Hij ging naar de gewonde man toe, goot olie en wijn over zijn wonden en verbond ze. Hij zette hem op zijn eigen rijdier en bracht hem naar een logement, waar hij voor hem zorgde. De volgende morgen gaf hij 2 denarii aan de eigenaar en zei: zorg voor hem, en als u meer kosten moet maken, zal ik u die op mijn terugreis vergoeden. Wie van deze 3 is volgens u de naaste geworden van het slachtoffer van de rovers? De wetgeleerde zei: de man die medelijden met hem heeft getoond. Toen zei Jezus tegen hem: doet u dan voortaan net zo. We zingen nu gezang 320 vers 1, 2 en 3. Gemeente van onze Heer Jezus Christus, broers en zusters, hier samen in de kerk of thuis met ons verbonden. Ik heb vanmorgen een afbeelding meegenomen van de icoon van de gastvrijheid. Ik weet niet of jullie het zo kunnen zien op afstand, maar straks bij de koffie, ik leg hem daar wel neer en kunnen jullie hem nog eens bekijken. Het is een hele oude en bekende icoon, waarop 3 figuren staan. De icoon van de gastvrijheid, geënt op het verhaal wat we net lazen over de 3 mensen die op bezoek komen bij Abraham en Sarah. De 3 gasten van Abraham. Maar hij wordt ook de icoon van de drie-eenheid genoemd. Dus dat door dat verhaal heen eigenlijk de gestalten van God, de Vader, de Zoon en de Heilige Geest naar voren komen. Het is ook een wonderlijk verhaal. We hebben nu het eerste deel gelezen, maar wat er dan volgt is dat aan Abraham en Sarah wordt gezegd dat ze een zoon zullen krijgen. En als ze dan weer weggaan,
dan gaan ze naar Sodom en Gomorra. En dan komt er dat ontzettende verhaal. Daartussenin is nog de voorbede van Abraham voor de mensen in Sodom en Gomorra. Als er nog 1 rechtvaardig over is. En het wonderlijke daarin is dat er dus van die 3 gasten, dat er 2 naar Sodom en Gomorra gaan en dat worden dan opeens engelen van God. En 1 blijft bij Abraham achter en dat is de Heer. Dus Abraham heeft eigenlijk gewoon God op bezoek. De icoon van de gastvrijheid, de icoon van de 3-eenheid. En hebben jullie net gehoord hoe Abraham gastvrij is? Het is midden op de dag, het heetst van de dag. Hij zit mooi in de schaduw bij de ingang van zijn tent. En dan komen die 3 gasten. En dan staat Abraham op en hij snelt naar hen toe. En hij snelt naar Sarah om te vragen om brood te maken. Hij snelt naar zijn knecht om een kalf te laten slachten. En hij zet alles neer van zijn gasten en hij blijft er zelf bij staan om te kijken hoe zij eten. Wonderbaarlijk. Toen ik dat van de week weer las, en er was natuurlijk dat gebeuren over die spreidingswet van de week. En ik zag voor mij zo de berichten van de afgelopen jaren, hoe het in Ter Apel toegaat. En vergelijk dat nou eens met hoe het hier bij de tent van Abraham toegaat. En dan gastvrijheid. Nou, dat is wat. Er zijn nu ook berichten, er was zo'n rapport over hoe Nederland er in de toekomst uit kan zien. En het is natuurlijk zo dat er niet, dat de bevolking, dat er dat niet de hele wereld in Nederland kan wonen, om het zo maar te zeggen. Dus het is ook goed dat daar verstandig over nagedacht wordt. Maar straks in de gelijkenis zullen we horen dat het woord barmhartigheid centraal staat. En dan is het wel heel goed om in de kern die gedachte van die gastvrijheid, dat we daaruit leven. En dan voel je het verschil tussen het verhaal van Abraham en het verhaal van Ter Apel. En ik geloof dat de gemeente geroepen is om dat verschil te voelen in je binnenste. Want daarover gaat het bij barmhartigheid, dat je in je binnenste bewogen bent. Ik las van de week ook nog even, ook in verband met die spreidingswet. Vorig jaar zijn er 400.000 mensen in Nederland binnengekomen, immigranten. Dat zijn voor een deel buitenlandse studenten, die zijn er ook heel veel, 120.000 of zo aan de universiteit op het ogenblik. En de hogescholen. Voor een deel zijn het mensen die hier komen werken. En dan is 10%, ongeveer 40.000 van die mensen, dat zijn de asielzoekers. Dus dat is maar een klein percentage daarvan. En zo is het goed om ook met verstand en met ons hart te kijken naar wat er gebeurt. En door alles heen als centrale waarde die gastvrijheid en die barmhartigheid vast te houden. Voor ons is dat best al een hele opgave. Een opgave die ons gevraagd wordt. De roeping vanuit het evangelie. Voor de mensen in Burkina Faso is dat natuurlijk nog veel meer een opgave, een roeping. Om daar de gastvrijheid te bewaren. Als er zoveel dreiging is. En zoveel geweld. En zoveel armoede. Maar allemaal samen
als christenen, als kinderen van God in deze wereld, worden we geroepen tot die gastvrijheid, tot die barmhartigheid. Want in ieder mens kan het zomaar zijn, is het zomaar zo dat God bij ons op bezoek komt. Zo mag je dat verhaal lezen. En zo is het ook door de eeuwen heen gezegd, dat in ieder medemens Christus ons aankijkt. Gastvrijheid en barmhartigheid. We hebben het verhaal van Lucas, een wetgeleerde die komt om Jezus op de proef te stellen. Hij kijkt niet met een blik van barmhartigheid naar Jezus. Hij heeft zijn eigen koninkrijk, die wetgeleerde. En hij voelt zich bedreigd door Jezus en hij wil Jezus op de proef stellen. En hij vraagt, wat moet ik doen om het eeuwige leven te krijgen, om daar deel aan te krijgen? En Jezus vraagt hem zelf om het antwoord te geven. Het gebod dat God heeft gegeven. En hij zegt hoe het is. God liefhebben met alles wat in je is. En je naaste als jezelf. Maar dan zegt Jezus, nou, hij zegt eerst, doe dat en je zult leven. Daar gaat het om, ja. Eeuwige leven, dat is niet van hoe verdien ik de hemel, maar wat is nu echt leven? Dat er op de aarde gebeurt hoe het in de hemel is. Dat Gods wil wordt gedaan. Dat is God liefhebben en de naaste als jezelf. En dan geeft Jezus daarvan een voorbeeld met de gelijkenis van de barmhartige Samaritaan. En dan moeten we ons voorstellen, die Samaritanen, die leven daar in het noorden van Israël. En dat was een soort wat gemengde bevolking door de ballingschap en de volken die heen en weer geschoven werden door de machthebbers in die tijd in de geschiedenis van Israël. Was daar een soort gemengde bevolking ontstaan in Samaria. En de mensen in Juda die keken daar wat op neer. En die liepen daar zo met een boogje omheen een beetje, van dat zijn een beetje vreemde mensen. Nou, ik denk dat we zomaar dat gevoel ook wel kennen, dat er zo van die, dat er zo van die gevoelens bestaan, de grote steden bij ons, dat is ook zo van alles wat. Dan voel je je niet helemaal thuis, dan loop ook maar met een boogje omheen. En dan komt er die man uit Juda, die vanuit Jeruzalem naar Jericho gaat. En dan komt er eerst een priester, dan zou je denken, nou die zal daar toch wel bij komen. Als die man de rovers wordt overvallen. Maar die gaat er met een boogje omheen en de leviet ook. En juist die Samaritaan, waar de Judeërs met een boogje omheen lopen, die gaat naar hem toe. En dan vraagt Jezus, wie is nou de naaste geworden van de man die langs de kant van de weg ligt? Dus het is niet zo van, dat die man die langs de kant van de weg ligt de naaste is en dat ik die naaste moet helpen. Maar de helper, die Samaritaan, die is de naaste geworden. Heb je naaste lief. Dat is een wonderlijke omkering, hè? En zo gebeurt het steeds in het evangelie, dat de wereld wordt omgekeerd. En dat de wil van God steeds omgekeerd is met onze eerste behoefte, om het zo maar te zeggen. Onze menselijke behoefte om ons eigen veilige stukje te hebben en met de rest met een boogje omheen te lopen. Het evangelie gaat daar dwars doorheen en gaat daar juist naartoe
En niet met een boogje eromheen. En zo wordt die Samaritaan de naaste voor die man die langs de kant van de weg ligt. En ik denk dat wij vanmorgen daarbij stil kunnen staan. En dat kunnen uitleven in de dagen van de week. Hoe het is ons bestaan is met de dingen en de mensen waar wij met een boogje omheen lopen. En hoe wij in plaats daarvan naasten kunnen worden. En dat we kunnen leven vanuit barmhartigheid. Want dat is eeuwig leven. En we kunnen erbij stilstaan van waar wij bezig zijn om berekenend ons eigen koninkrijkje vast te houden, zoals die wetgeleerden. En waar wij leven vanuit die gastvrijheid. Dat als wij een vreemdeling op bezoek krijgen, dat we dan heen snellen om gastvrij die ander te ontmoeten. Ik las in het materiaal van de week van gebed voor de eenheid, ja, hoe lastig het vaak kan zijn. Dat wij wel eenheid willen en dat wij wel willen bidden, maar dat het in de praktijk ook heel lastig is om werkelijk uit ons eigen zelf te komen en open te gaan voor die ander. En daarom is het goed dat we iedere jaar zo'n week van gebed hebben. Dat we iedere zondag bij elkaar komen. En dat we steeds elkaar mogen herinneren aan de woorden van God. Heb God lief boven alles en de naaste als jezelf. En dat gebod, dat is geënt in de liefde van God zelf. Dat God ons wil overstromen met zijn liefde. En dat is voor ons de bron van waaruit wij ook gastvrij naar de ander toe kunnen snellen. En met barmhartige ogen kunnen kijken. Ik hoop en bid dat dat ons gegeven mag worden. Iedere keer opnieuw. Amen. Wij willen nu naar muziek luisteren. Ik heb gezocht naar kerkmuziek uit Burkina Faso. En vond een lied, dus ik hoop dat, ja kijk Jan, die kan het op de schermen toveren. Het duurt een paar minuten en we kunnen niet verstaan wat ze zingen. Maar wat ze zingen, dat is: Heer, help ons uw stem te gehoorzamen. De stem van Jezus Christus, een stem van leven. Heer, help ons uw stem te gehoorzamen. De stem van Jezus Christus, een stem van leven. We luisteren naar de muziek en kunnen kijken naar de mensen daar bijeen in de kerk. Well,
wij willen nu samen bidden. En ik heb ook gebeden gezocht uit de liturgie die voorbereid is in Burkina Faso. Maar ik wil ook vragen, misschien willen jullie ook nog iets of iemand noemen voor de voorbeden of voor het dankgebed. Dan is daar ook gelegenheid voor. Dan willen we nu samen bidden met de mensen in Burkina Faso en allen die met ons verbonden zijn in deze week van gebed voor de eenheid. En na deze gebeden zingen we met elkaar het God van Vier en Hein us Heid. Laten wij bidden. Wij zijn uitgenodigd om te leven naar de goddelijke oproep om God lief te hebben en onze naaste als onszelf. Mogen deze liefde onze eenheid als christenen versterken, terwijl we ons opnieuw aan deze oproep toewijden. Met heel ons hart verlangen we ernaar om in Gods liefde te wonen en de barmhartigheid te hebben om onze naaste lief te hebben als onszelf. God van oneindige liefde, wij bidden dat alle mensen uw onbegrensde barmhartigheid mogen leren kennen en mogen geloven in uw verlangen om ons te vullen met uw oneindige liefde. Onze wereld is getekend door terreur en geweld. Miljoenen mensen worden gedwongen hun huis te verlaten op zoek naar een veilig heenkomen. God van gastvrijheid, schenk ons de moed om het risico te nemen vreemdelingen te omhelzen, hun wonden te verzorgen en solidair met hen te zijn. Versterk onze vastberadenheid om vriendelijk en barmhartig te zijn en te alle tijden onze zusters en broeders te behandelen zoals u ons behandelt. In onze zwakheid en angst weten we dat we vaak op afstand voorbij gaan en ons afkeren van hen die onze hulp nodig hebben. God van kracht, ondanks ons gebrek aan naaste liefde, vragen we u onze harten te openen om de lengte, de breedte, hoogte en diepte van uw liefde te ervaren, zodat we u steeds meer gaan liefhebben en onze naaste als onszelf. In deze gebedsweek bidden wij in het bijzonder voor alle christelijke kerken en geloofsgemeenschappen in Burkina Faso. God, schepper van de wereld en vader van alle mensen, help de christenen van Burkina Faso bij de strijd tegen de oprukkende woestijn en voor een verantwoorde, vruchtbare landbouw voor de hele bevolking. Help hem bij te dragen aan een meer rechtvaardige samenleving. Vrede en welvaart voor iedereen. Help hen te leven in vrede en vriendschap met de moslimmeerderheid, ook als kracht tegen toenemend terrorisme. Help ons hier in Nederland om Burkina Faso en de andere Sahellanden te blijven steunen, ook door ons gebed. Vervul ons met uw liefde. Maak ons één in u. Wij zijn een moment stil en bidden
wat er in ons hart is. Laten we dan nu met elkaar zingen. God van vier en hein, us heit. Dan is het nou tijd voor de collecte en we zongen daarna als een lied gezang 864. De eerste collecte is voor de diaconie en de tweede voor de kerk.
Ik toch niet onder de collecte aan een paar woorden uit Psalm 119, daar staat: ik heb haast maken en net wachten om jouw geboden te dwaan. Ik dacht, dat is een mooie geervetting van Genesis en de barmhartige Samaritaan. Dus zo maken wij de verhouding in. Ik heb haast maken en net wachten om de geboden van God te dwaan. En wij mogen gaan met de zegen van God, de goede woorden van God. De genade van uw Heer Jezus Christus en de liefde van God en de meerskip van de Heilige Geest, wees mij hem alle jaren. En welkom bij de koffie.